A special word of welcome I would like to extend to the Royal Engineers Association, commonly known as the Sappers, the engineering arm of the British Army. Welkom Nick Gunnell, Dave Speckman en Bob Woodhull. We herdenken vandaag dat de Tweede Wereldoorlog 79 jaar geleden voor IJsendijke eindigde. Woorden van een wereld zonder oorlog. Woorden leren gaat vaak zonder leren. Gaat vaak vanzelf. Gewone woorden. In een wereld zonder oorlog hebben woorden geen geheugen. In een wereld zonder oorlog is een meisje gevallen met haar step. Verzet een leerling zich tegen zijn leraar. Buigt een artiest voor zijn loyaal publiek. Bidt een vluchteling, verhoor mij. Is een requiem gewoon een stuk muziek? Het verhaal van Alice de Pauw. Alice de Pauw, geboren op 19 juni 1888 te Watervliet, België, woonachtig te IJsendijke, Veldzicht, Huis 8. Alice is overleden op 8 september 1944 te Oostburg om 18 uur. Ze werd slechts 56 jaar. Beste mensen, ik ben geboren in februari 1939 op een boerderijtje in de Ameliapolder. Nu Dreewegenweg 19, ongeveer 3 kilometer hier vandaan. Ik woon ruim 61 jaar samen met echtgenote Paulien in de Nassaustraat. Er is mij gevraagd om wat herinneringen op te halen uit mijn kleutertijd. Iedereen zal zich wel afvragen hoe ver je terug kunt gaan in de tijd. Van welke leeftijd kan je iets herinneren en onthouden? Bij mij zijn dat juist de bezettingsjaren. Er was spanning, onrust bij de volwassenen. De Duitsers, die elders verschrikkelijke dingen hebben begaan, waren hier nog redelijk gedisciplineerd, maar bepaalden wel het normale leven met allerlei regels, verplichtingen, verboden en boomkaarten voor de boodschappen voor de moeders. Mijn naam is Eva Duvossé. Gelukkig hebben wij als kinderen tot nu toe nog geen oorlog meegemaakt in Nederland. En we hopen natuurlijk dat het ook nooit meer zal gebeuren. Maar vrijheid is niet vanzelfsprekend. Dat horen wij wel in het nieuws. Burgeroorlogsslachtoffers in 1940 tot 1945 in IJsendijke. Pieter Johannes Ekkebus, 35 jaar. Julia Francisca Haak, provoost, 83 jaar. Franciscus Driesen, 46 jaar. Dan wil ik als eerste naar voren vragen de heer Eugène Taalman om namens de Stichting IJsendijke Bevrijd een bloemetje te leggen.
wil ik nu de burgemeester en de kinderburgemeester en de kinderlokalburgemeester naar voren vragen om namens de gemeente Sluis een bloemetje te leggen.